hoef je er niet uit. Nee, dat is niet gevaarlijk. Oh. Maar die punten zijn gevaarlijk, dus daarom, die moeten er wel uit. Oh. Moet ik je helpen? Blijkbaar niet. Ga maar even slopen, drijf erin. Vind je dat leuk, slopen? Nee, eigenlijk niet. Voorzichtig, mafkees. Is goed, klaploper. Oké, mafkees. Alsjeblieft. Laten we Lex lekker dan de kistjes doen met Jess, onder andere. Ja, er zijn wel nog extra mensen nodig. Ja. Okay. Dus daarom vraag ik me dan af, als jij dan ook toch wel gaat plotteren, dan is het misschien handiger dat Maris in plaats van de shirtjes gaat drukken, beter met de kistjes zometeen kan helpen. Als het ja, want hoeveel shirtjes willen we maken? Ja, er staat echt zo'n doos vol. Ja. Gewoon, maar het hoeft niet. We gaan gewoon kijken hoeveel we er maken, maar laten we er gewoon minimaal gewoon 20 afspreken. Oké, dus dat zet ik nu meer een vis op de shirt en dan zet ik bij kistjes Maris erbij. Ja. Ik zal dit zo even opnieuw aanpakken. Nou, ik wil overal wel helpen. We kunnen vanavond ook nog doorgaan. Gewoon, met name gewoon een meetkaart. Ja, oké, terrein afzetten gaat Hiske vandaag doen. Dranken op plaats van de bar zetten heb ik Fren en Lex opgezet. De wat? De dranken op de plek van de bar. Ja, en dat moet ook nog allemaal vandaag? Nou, eigenlijk alle dranken bij de bar is weg. Dat heb ik net allemaal gedaan. Echt waar? Ja, en ik heb de bar opgeruimd. Oh, oké. Waar staan ze allemaal? Het staat allemaal hier bij de caravan nu. En in het voorraadhokje nog, daar staat nog een klein beetje. Dus eigenlijk als zometeen vanavond dinges is geweest, hoeven we het eigenlijk alleen nog maar op de kraam te zetten. Okay. Wie komen ze hier waarschijnlijk om? Oh, nee, dan komen ze ook trouwens. Dan heb ik merchandise en de sale klaarzetten bij Merel en Maris. Ja, dat is als het goed is, komt deur vanavond nog binnen. En dat kan allemaal de rekken op en... Ja, moet ik even goed kijken met de verzending ook nog. Maar ik heb de nieuwste export. Nee, dit is echt allemaal voor de... Markt? Dit is een spoedorder die ik heb aangevraagd. Tent versieren, vlag en ballonnen. Ja, dat kan dus pas vanaf einde dag. Middag, dat ze daarmee bezig zijn. Ja. Kom, dus laten we anders dan even kijken. Dat we dan eerst nu de andere dingen doen. Ja. Ja. Oké. Munten klaarzetten. Jess, kun jij dat vandaag fixen? Nee. Wanneer ga je dat dan doen? Zodra Robert er is met kleingeld. Oké. Die komt vanavond of morgenochtend zijn. Ja. Okay. Maar de kassa's, jongens, is altijd op tijd en het komt helemaal goed. Ja. Dat is ook echt niet heel erg veel werk. Wat wel alvast kan gebeuren, mocht iemand zin hebben, is de echte muntbakken vullen. Ja. En de kassa's doe ik zodra Robert er is. Dus de bakken vullen, dat wil ik wel doen. Ja? Ja hoor. Goed. Dan heb ik snackwagen inrichten, patat en snacks. Ik denk namelijk dat we vandaag gewoon de patat eruit kunnen halen, uit de vriezers. Ja. En laten we dan ook gelijk de saté eruit halen. Ja. En het is buiten ijskoud. 6 uur denk ik, hè? 24 uur. Nee, is goed. Dan kan je, en anders zit je op de bar. Dus daar help ik ook wel even bij. En ik heb nu dan Milène en Brenda erop gezet, maar met Ondoya en zo help ik wel even. Of het in ieder geval eruit halen. Ja, we liggen niet meer bovenin. Ja, vanaf 18 uur. En dat leggen we dan weer boven neer op de tafel waar nu al deel te veel staat. Dat, daar was het gewoon wel prima lijkt het op. En de CT hebben toch zondagavond pas nodig? Ja, maar dat kan wel 2 dagen uit de koelkast blijven. Ja, maar ik denk dat het binnen net iets warmer is dan buiten. Okay.
Maar we zouden het ook morgen gooien. Er komt vandaag nog een hele laag. Vorige keer was het echt. Ja, dan halen we dat morgen eruit. Ja, vlees vroeg ontdooid is een beetje Even kijken hoor. Dan hebben we vanaf 4 uur terrein opruimen met z'n allen. En de prullenbakken plaatsen. Nou, prullenbakken zal even afwachten wanneer ze komen. Maar dat is in principe... Dixies plaatsen heb ik onze 3 sterke mannen opgezet. Prijslijsten ga ik door sanitair gebouw opruimen. Had ik Lex opgezet. Ga ik niet doen. Ik ga het pas opruimen als alle kleding weg. Morgen pas. Echt morgen. Nee hoor, pas ik ga echt niet. Nou ja, dat niet alleen. Lex is wel op punt. Iedereen, mijn zooi ligt er ook. Als we gewoon allemaal onze eigen zooi opruimen, dan is het ook schoon. Ja. Want we hebben hem echt nodig voor invalide vasten. Ja, weet ik. Daar zijn ook vragen over gekomen. Maar dus dat gaat iedereen maar ook weg. Maar uiteindelijk is het wel een ding natuurlijk van als we de spullen er weghalen, en dat gaat zeker gebeuren, dat het niet direct betekent dat het schoon is. Nee, maar dat wil ik wel doen, maar ik maak maar schoon. Als alle kleding ding weg is, anders maak ik het niet schoon. Ja. Nee. Zo, klaar. Dat is heel goed punt. VIP-ruimte artiesten, dat wordt 8 in de tent, dus die kan ingericht worden. Nou ja, daar ga onder andere ik me druk over maken. Wat wil je daar neerzetten, Merel? In ieder geval... De banken. Oh, en wat staattafels en 1 of 2 banken, moeten we even kijken. Oh, een tafeltje. Een heater is inderdaad, dat is ook ja, en ik heb allemaal weer M&M's en chipjes en zo besteld, dus dan kunnen we daar allemaal... Kun je daar ook wel mee helpen, vind ik leuk. Ja, oké. Okay, dus dat is voor mij een apart pakje blauwe M&M's zoeken. Heb je de rider? Nee. Ik wil eerst de rider zien en daarna dan zullen we het overleggen, ja. Stuur wel even op. Oké. Okay. Silo opruimen en schoonhouden, dat kunnen we vandaag doen, maar ik denk dat er nog heel veel te doen is. Dus misschien kunnen we een beetje naar morgen. Met die ballonnen en zo? Oké, dit wordt dan morgen. Dan om 8 uur komen, zeer waarschijnlijk om 8 uur, in ieder geval vanavond, de marktkramen. En dan kunnen we ook de bar inrichten. Maar goed, als iedereen al klaar is, kunnen we dat ook even met z'n allen doen. Ja, dat is zo goed. Waar leggen we ze neer? Als alle doet, is dat toch zo klaar? Ja. Kijk, uiteindelijk, ik heb ook even met die tentenmannen heb ik even afgesproken van joh, als wij zaterdagavond het podium uit elkaar halen, dat we dan alles bijvoorbeeld naast het sanitair gebouw zetten. Dan kunnen zij direct op de trailer laden, dus dan is dat helemaal geen probleem. Maar als we die naast kramen, sanitair zeg jij, hè? Ja, en als we die kramen dan of vlakbij achter de caravan een beetje doen, ja. Of tegen het huisje van Milena aan. Mijn huisje is zo aan de zijkant, kan je erin steken. Dan doen we dat naast de kerk. Mijn huisje had ook zo'n probleem. Ja, oké, dus dat is even voor vandaag. En misschien, ik weet niet hoe lang het duurt met kleding plotteren, maar misschien als ik daar vanavond nog mee bezig ben. Thanks. Er zijn mensen die willen helpen. Tuurlijk, ik heb altijd mee. Ja, als ik tijd erover heb, dan kom ik ook wel helpen. Oké, top. Ik heb 20 shirts, hè? Ja, dit is wel weinig. Ja, 20 shirts is zo gedaan, maar als het echt bij 20 blijft... Dan... Ja. Ja, maar we moeten ook niet... Ja, laten we dat in ieder geval minimaal hebben gedaan. Als steeds hebben. En natuurlijk, is natuurlijk die hele bak gewoon op. Maar ik weet nog niet of er genoeg potpapier voor is. We hebben niet het juiste matje hebben ervoor. Want dat moet namelijk plakband, moet dat geplakt gaan worden. Dus dat wordt nogal een dingetje. Maar dat is niet het enige, hè? Ook vanuit... verkooptechnisch oogpunt. Ja. We hebben nog nooit een shirt met I Love Utopia verkocht. Nee. Dus je kan er wel 50 gaan plotten, dan, maar wat erop zit, krijg je nooit meer af. Nee, dat is ook zo. Neem niet weg dat we dus een doos met witte shirts boven hebben liggen. Heel veel. Ja, die kunnen we uiteindelijk natuurlijk... maar die kunnen we wel verkopen. I Love Utopia, 20 Diva. En die Diva's verkopen wel. Ja. Oké. Nou, of handtekeningen shirts of zo. Ik denk dat dat ook nog wel... Ik hoop dus dat dat met die I Love Utopia dingen gaat gebeuren. Dus ik hoop ook dat er heel veel kleine maatjes tussen zitten. Ah, misschien is kinderen. Het wel van ons maandrekken. Maar het is wel leuk als je zelf voor je maakt zo'n I Love Utopia shirt. Dat je daar bijvoorbeeld van die vakjes waar iedereen zijn handtekening in kan zetten. Dat het ook gelijk duidelijk is of weet ik veel wat. Dat is een optie. Maar je kan er gewoon eentje gewoon al getekend en al zeggen. En dan tonen op de polmutsen daar ook. Ja, of op die andere. Ja, we hebben die andere binnen. Pakjes vind ik ook niet heel mooi. Het is meer leuk als je gewoon echt handtekening. Ja, en dan doen we die gewoon op de pop. Op de pop, ja. Okay. Maar wel rondom het logo hoor, niet achter. Dat zou voor op? Ja, dat is leuker. Dan maken we één voorbeeld en anders zeggen we, wil niet iemand even zo'n shirt aantrekken? Ja, ik wil dat wel doen. Ja? Dat werkt wel erna. Ja, de resistent had vorige keer een muts bij Andrea opgezet. Heeft erbij gezet Andrea muts, verkocht. Helemaal uitverkocht. Ja, had ik ook bij. Dat is echt mooi. Dat werkt gewoon als je het zelf aantrekt. Oké, dat is hem dan voor vandaag. En ik dacht morgen lekker ontbijten met z'n allen. Ja, goeie. Was leuk.
En dan om 11 uur kunnen we alles gaan... Ja, ik kan het wel opnoemen, maar dat is morgen. Nee, alles inrichten en klaarzetten. Ik denk dat als we vandaag een heel eind komen, dat we eigenlijk niet eens heel veel meer hoeven te doen. Okay. Dus alleen na het evenement, dat wordt wel even big. Als ik uit mensen erom denken met alcohol, want het afbouwen van zo'n podium, podiumdelen dat daar. En als je dan bezopen bent, is dat ontzettend gevaarlijk. En ja, ik hoop gewoon dat mensen daar hun verantwoordelijkheid in nemen en daarom denken. Ik denk het wel, toch? Ik denk sowieso niet. Ja, en dan wat betreft de vrijwilligers, ik denk dat we vooral zelf gewoon heel hard moeten werken. En de vrijwilligers met het op- en afbouwen, zeg maar, van de evenementen... niet het voortouw moeten laten. Nee, zeker niet. Ik vind dat wij het voortouw moeten hebben en als ze willen helpen, dan, ja, dan kan dat. Maar... Ja, voor na de markt is dat trouwens ook zo. Dan hebben we natuurlijk de borrel, dus dan moeten we de marktkraam afbouwen. Maar dat gaan we gewoon lekker zelf doen en de vrijwilligers kunnen dan even lekker bijkomen van het harde werk op de markt. Ja. Netjes. Ja. Ja. Oké, dat is het dan even. Ja. Ik heb nog wel eventjes, we doen nog even één keer de taakverdeling, want daar is wat in veranderd. Omdat we natuurlijk, Sally is weg en het aantal vrijwilligers hebben we een beetje aangepast. Op de munten is nog steeds Jesse met twee vrijwilligers, dat is Ernst-Jan en Evelien. Op de Utopia-kraan, daar heeft Gerrit op de Hollandse avond de verantwoordelijkheid over en die heeft twee meiden bij zich staan. De bar wordt gedaan door Lex en Gerrit. Met twee vrijwilligers. De patatkraan wordt door Milene en Brenda gedaan samen met twee vrijwilligers. Okay. De pollies, nou dat zijn onze vaste dames. Artiestenbegeleiding en runner zijn Merel en Mariska. En de presentatie van de avond, dat doe ik. De vrijwilligers komen een uur van tevoren. Ik zal ze dan nog even brieven en ik zal dan ook uitleggen dat ze dan, als ze voor vragen, dat ze dan bij jullie kunnen komen. Ja. Dat is dan wel handig. Dus zorg ook dat ze van tevoren weer shawarma besteld. Ik ga morgen weer shawarma maken. En dan eten we met z'n allen voor. Sorry. Zo, de taakindeling voor de markt. Nou, de munten blijft hetzelfde. Alleen de Utopia-kraam, daar gaan nu Lex en Merel staan met twee vrijwilligers. De bar worden dus Frenny en Mariska. De snack, Brenda en Milene. En nu, helaas, is er één vrijwilliger bij. Dus jullie hebben dan één. Dit is voor de markt, hè? Ja, voor de markt. Dat is op zich wel te doen. Dan bij de pollies zijn er vaste dames weer. Ik ben runner en de digitale foto's die we hebben met het bord en de poppen. Dat wordt ook door de vrijwilliger gedaan. Dan heb ik nog een tip, voor het weekend. Zorg dat je goed bent voorbereid, jongens. Het belangrijkste is echt ook met de markt. De standhouders komen binnen, dan moet er gewoon koffie en thee klaarstaan. Dat was de vorige keer net niet gelukt, maar we waren hartstikke goed bezig. Waardoor de koffie heel snel op was en leeg was en dat er heel snel bijgezet. Dus begin daar super vroeg mee, die dingen kunnen lekker warm houden. Ja. Zorg dat je prijzenlijsten er staan, zorg dat alles op zijn plek staat, genoeg voorraad, check dat dus ook eventjes. Kijk, Merel en ik hebben natuurlijk boodschap gedaan, dat hebben we met alle overtuiging en met al onze best hebben we dat gedaan. Maar zorg ook gewoon dat die spullen er staan, want die staan henterend wenter over het terrein. En dat we dan niet, want heel goed dat Milena dan weet dat vorige keer de koffiefilters in het pashokje lagen. Nee, dat was Jessie die ze zo... Ja, maar dat is dan wel gewoon belangrijk dat we dat gewoon op tijd lekker bij elkaar hebben. Wisselgeld aanwezig en vooral geniet. Er maakt er een leuke weekend van. Dat is ons laatste evenement. Morgenavond ook koffie en zo. Ja. Nee. Dat wilde ik ook voor nu. Niet? Nee. Geen warme dingen? Nee. Nee. En Ernst al om 12 uur. Okay. Wil wij? Hebben we dat? Ja. Ja. Dat zouden we wel kunnen doen. Ja, die... Dan kunnen we wel doen. En gluwijn erbij. Dat is zo gedaan. Ja. Heb ik nog de dingetje hier van achter de ballonnen? Wat Hiss inderdaad net zegt over boodschappen, laten we allemaal wel echt even vandaag checken of we alles hebben. Wat komen we daar pas weer op de dag zelf achter? Dan is het nog niet laat. Ja. Er kan altijd iets misgaan met een bestelling, of het is vergeten te bestellen, of het is niet geleverd. Dus laten we het even vandaag checken alles. En Ernst komt dus morgen om 12 uur met 4 man, dus die gaan dan opbouwen. En dan heb ik het eten om 4:30 gezet. Ja. Maar ik wil, vorige keer hebben we niet echt een briefing gedaan, maar ik zou dat wel echt even graag willen morgen voor de Hollandse avond. Die heb ik om 17:45 erin staan. Dus laten we er alsjeblieft voor zorgen dat we dan ook echt klaar zijn. Ja. En zodat dit keer ook met de vrijwilligers erbij. Ja, dat is prima. En het is elke keer zo dat de poort open gaat en wij allemaal, ik net zo goed hoor, naar onze plek rennen. Maar misschien is het leuk dat we dat morgen een keer niet hebben. Ja. Dat we gewoon lekker op onze plek staan, 6:01. Ja. Oh, is het trouwens oké dat ik voor dat dansoptreden nog even ga omkleden en even een momentje voor mezelf pak? Ja, zeker, want overal staan genoeg mensen, maar we communiceren het gewoon heel goed, iedereen. Ja, we met de bar staan, we staan er met z'n drieën, dat moet wel even lukken. Dat moet wel lukken. En anders kan je mij ook roepen. Ja, we zijn er al binnen, we lopen met drie mensen rond, hè.
We hebben artiesten ontvangen. Dat is geen fulltime taak. Runner is ook geen fulltime taak. Oh, ja, en presenteren is met name echt ook een rijk bij opkomst en afgang. Ja. En voor de rest heb je altijd dus zoveel momenten. Ja. Oh, en dan wil ik nog even wat zeggen. Ik ga natuurlijk zaterdag voor het eerst draaien. Maar ik wil graag vragen of... Ja, sorry. Ja, lekker. Vijf voor elf. Vijf voor elf. Ja, ik zal het ook nog omroepen, maar dan weten jullie het. Ja, dus de bar kan gewoon dicht dan. Vijf voor elf, maar we gaan nog even. Ik heb ook nog één dingetje als ik mag zeggen. Wij, Brendan is zo goed geweest om de posters helemaal klaar te maken. Die heeft van de posters heeft een hele mooie quote opgeplaatst. Die posters komen vandaag en ik zou het echt heel leuk vinden als wij ze binnenkrijgen. Dat wij even aan de bel kunnen rinkelen en het even aan jullie kunnen laten zien. Het eigen is. Ja, postertje. En lekker, die gaan jullie ook verkopen? Ik ga wij verkopen. Ik heb Rob en Rob heb ik gemaild voor hele mooie fotolijsten. En die wil ik op de merchandise-kraam gaan presenteren. Kijk wat Leon is. Gaan we nog een sale-kraam maken? Ja, moet ik even... Ja. Mensen die toch op de markt komen, moeten die nou, bijvoorbeeld, Bren zegt nu heel terecht, Leon, die komt dan tot 6 uur op de markt, moet hij dan een uur lang het terrein af? Denk het wel. Daar is nog niet superveel duidelijkheid over, maar ik ga ervan uit, want dat is heel duidelijk in de aanvraag nodig, dat mensen kunnen blijven. Ja, hè? Ja, ja, maar ik weet, maar heel eerlijk, direct toezegging daarover heb ik niet gehad. Maar hebben wij daar... Hebben wij daar bandjes voor of zo? Iets wat. We hebben bandjes voor. Ja, want als we die gewoon bij de mensen die langer mogen blijven op gaan doen, ja, dan is dat veel makkelijker. Hoeft de beveiliging ook niet gekke dingen te doen. We hebben het zeker weten bandjes. Waar een keer maar waar? Bandjes gesteld voor Trouble. Ja, vorige keer lagen ze daar. Maar dat is gewoon een maand geleden. Ja. Liggen ze niet in de boven in dat hok? Ja, dat zou heel goed kunnen. Ik denk het wel. En boven met gasten morgen hebben wij geen tijd voor het ontbijt, denk ik. Geen tijd voor het ontbijt? Nee, we moeten al vroeg beginnen met het frietbak. Dus we moeten we beginnen, denk je? Ze moeten eigenlijk met 8 uur half 9 moeten krijgen. Maar, in principe is dat dan het enige wat... Wie gaat die bandjes zoeken? Doen, ja? We moeten even dat pakken. Ik ben bang. Laten we gelijk in de boven gaan doen. Hoe je het ongezien de dingen gebeuren. Om ze maar even kunnen helpen. Of je tijd we kunnen ook om 8 uur ontbijten, dat vind ik ook prima. Ja, wil iedereen dan? Ja, hoor. 8 uur ontbijten? 8 uur. Ja, oh, mooi tijdje. Dan moet ik het... Oh, en hij is open. Kijk eens. Wel zo leuk, toch? Ja. Met z'n allen.